winnaar van de Schenk 2013 is geworden, uitvoerender. Het wordt absoluut niet kiele. Het wordt Kyle Schiele. En de voorzitter geeft hem de Schenk. Voorzitter, Schenk. De voorzitter geeft hem de Schenk. Je moest ze alles vertellen, hè. Dat is een jury. Kyle, proficiat. Hier er nog staan bij. En aansluiten. En je weet het. Geef hem een geweldige applaus. Kyle van Woelendaal. De winnaar van de Schenk 2013. En je weet het ieder jaar opnieuw. Speelt er dat hele journaleetje van Schenk. Ik ben zo verliefd. De Schenk-winnaar van 2013, Kyle Schiele. Kyle, du schreef ook eigen nummers, joh. Ja. Wat ga je ze nog voor ons spelen? Want dit wordt een verplicht nummertje, wat ze trouwens chic hebt gedaan. Wat ga je ze nog doen voor ons? Nu speel ik de Rosie Polka. Is dat een eigen nummer? Nee. Maar toch? Klein beetje? Oberkreiner. En de Oberkreiner, dames en heren, op de Steirische harmonica, Steirische accordeon, op een accordeon, op een trekzak, op iets met knup en waar hij heel goed op kan spelen. Geef me een groot applaus, Kyle Schiele!